Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. We hebben weer het belangrijkste nieuws in het Nederlands voor u van Curaçao en de eilanden. Zoals u van ons gewend bent, 7 belangrijke berichten. En verderop in de uitzending hebben we ook aandacht voor wat andere zaken. Onder meer de vraag wat er precies gaat veranderen met de huisartsen volgend jaar op Curaçao. Maar voordat we zover zijn, gaan we eerst beginnen met de belangrijkste nieuwsberichten. Het belangrijkste nieuwsbericht kwam vanochtend binnen, tenminste er was een embargo opgegeven op de cijfers van het AIDS-fonds. Momenteel zijn er 881 mensen die gediagnosticeerd zijn met AIDS op het eiland. Opvallend is dat het aantal AIDS-gevallen op het eiland niet daalt. Dat komt onder meer dat mensen te lang rond blijven lopen met klachten voordat ze zich laten testen. Dus jaren na de infectie melden ze zich pas. Daardoor is er meer kans op complicaties, zo meldt het AIDS-fonds. Verder is er positief nieuws door te stellen dat de HIV-remmers over het algemeen goed werken. Tegelijkertijd benadrukt het AIDS-fonds dat er nog steeds een taboe rond HIV is op Curaçao. Meer overvallen op toeristen. Gisteren presenteerden de politie en de minister van Justitie cijfers over de criminaliteit in 2022. Daarbij vielen een paar zaken op, onder meer dat het aantal gewapende overvallen op toeristen toeneemt. Maar een heel ander aspect, het aantal moorden op Curaçao is in 2022 heel laag ten opzichte van de voorgaande jaren. In 2003, 20 jaar geleden, kenden we nog 53 moorden in een jaar. Vorig jaar waren dat er 8. Volgens de politie zijn er 6 detenties verricht bij deze 8 moorden. Er is 50% van het aantal moorden van 2022 opgelost en dat is weer een laag aantal. Minister benadrukt het belang van bestrijding huiselijk geweld. Minister van Justitie, Shalten Hato, benadrukte gisteren bij de presentatie van de criminaliteitscijfers dat het aantal gevallen van huiselijk geweld zorgwekkend is, blijft toenemen en daar moet daadwerkelijk iets aan gedaan worden. De al eerder genoemde aantal overvallen, gewapende overvallen op toeristen is ook een punt van zorg, aldus de minister. Ondertekening op 4 april. Zoals gisteren bekend werd gemaakt door de Arubaanse minister-president Evelien Wever-Kroes zal op 4 april in Nederland een akkoord worden getekend tussen Curaçao, Aruba, Sint Maarten en Nederland. Het gaat om het zogenaamde onderling akkoord. Dinsdagochtend om 7 uur vindt er een persconferentie plaats en wordt uitgelegd wat het akkoord allemaal inhoudt. De prijs van benzine stijgt opnieuw. We hebben de afgelopen half jaar een belastingvoordeel gehad voor wat betreft de hoge benzineprijs. Daardoor bleef het iets lager. Dat belastingvoordeel is nu weggehaald en daarmee krijgen we nu een stijging van 12 cent op een liter benzine. Het wordt nu 2,29 gulden. Diesel wordt bijna 2 gulden goedkoper. Verder daalt elektriciteit en stijgt de prijs van water. Opnieuw diefstal van auto-onderdelen. We hebben het er net over de criminaliteitscijfers van 2022, maar een punt van zorg voor 2023, ook volgens de politie, is het aantal inbraken in auto's voor auto-onderdelen. Gisteren was het zover in Vichy, daar werd de ruit van een auto opengebroken, zodat de mensen de motorkap open konden halen en daar werden verschillende onderdelen weggehaald en de auto werd verder zo achtergelaten. Meer dan 100 Tjata-leden waren weer bij elkaar gekomen gisteren bij het Renaissance Hotel voor de eerste ledenvergadering van het jaar. Er werden verschillende ontwikkelingen binnen het toerisme besproken. Zo werd onder meer gekeken wat er allemaal aan de gang is met Amerikaanse toeristen. Amerikaanse toeristen zijn flink aan het toenemen op Curaçao. Het aantal Amerikanen dat in 2022 hier gekomen is groot, maar vooral opvallend is dat het aantal nieuwe toeristen naar Curaçao gekomen is. Dit was het belangrijkste nieuws. We hebben reclame en daarna meer achtergronden. Subway su meal of the day tá back. Todo dia botei 6 in sub diferente. Com
cookie e un koi bebe di 16 ons pa 4,75. Boek sta in Meal of the Day di Intersimang? Check ons Facebook page of website subway.cw. We hadden het net al bij het nieuws over het aantal HIV-patiënten op Curaçao. Er zijn 881 gevallen geregistreerd en dat blijkt uit cijfers dat het AIDS-fonds vanochtend heeft gepresenteerd. Opvallend is dat het aantal mensen met HIV maar niet daalt op Curaçao. We spraken erover met immunoloog Asli Duits en we vroegen hem wat volgens hem de belangrijkste conclusie was van de cijfers die vanochtend zijn gepresenteerd. Meneer Duits, er zijn nieuwe cijfers over het aantal mensen, over de HIV-diagnoses in het Caribisch gebied. Ik weet niet of u dat ook zo heeft gezien, maar misschien is een van de belangrijkste conclusies wel het feit dat het niet gedaald is, het aantal mensen dat gediagnosticeerd is op HIV op Curaçao. Ja, dat klopt. Dat zijn cijfers die we nu vanuit onze studie, de SPIRIT-studie, zeg maar mee bezig zijn. Dat is een studie waarin we naar de specifieke HIV-getallen kijken en ook naar de patiënteninterviews afgenomen hebben op Curaçao, Aruba en Bonaire. Mm-hmm. En die cijfers geven aan dat het gewoon niet daalt. Dat betekent dat we ook geanalyseerd hebben wat de reden daarvan is en op welke wijze we dat het beste kunnen oppakken. Want wat is een van de redenen dat het niet daalt? Nou, een van de redenen wat we kunnen zien is het feit dat de mensen vrij laat, niet snel genoeg in zorg komen. Dus dat betekent dat er wel een diagnose is, maar dat gewoon te laat in zorg komen en dat er gewoon te weinig mensen testen. Ja. Dus dat is ook een reden. En de derde reden wat we kunnen noemen is het feit dat er toch nog behoorlijk invloed is van stigma op personen die HIV mogelijk besmet zijn. Nou, die drie bij elkaar leveren zeg maar het resultaat op wat we nu zien. En we zijn deze dagen bezig om met z'n allen te kijken hoe we dat het beste kunnen oppakken. De late HIV-diagnoses komen vooral voor bij hetero mannen en vrouwen, mensen boven de 50 en mensen die geëmigreerd zijn naar Curaçao. Daarbij gaat het vooral om mensen uit Latijns-Amerikaanse landen. We vroegen Dr. Asli Duits naar zijn reactie hierop. Het aantal mensen dat emigreert naar Curaçao en besmet blijkt te zijn, is dat een punt van zorg? Voor de migratie is altijd een punt van aandacht. Dat is ook een van de groepen, zeg maar de zwakkeren, de vulnerabelen, die je ook probeert te bereiken, waardoor ze ook een zeg maar veilig gevoel krijgen om zich ook te laten testen en te melden. En ik ben vandaag vrij verheugd om te lezen in de krant dat het ook mogelijk gaat worden om mensen die zeg niet ingeschreven zijn op Curaçao om een ziektekostenverzekering af te nemen. En dat is heel goed nieuws, want dat biedt hun ook enig perspectief. Ja, dat is belangrijk. Verder, ik noemde net het woord zorg, dat nam u niet over. Maakt u zich zorgen over de cijfers of ziet u toch wel een positieve ontwikkeling? Nou, kijk, ik beschouw het een beetje anders. Ik beschouw het gewoon dat wanneer mensen in je gemeenschap aanwezig zijn, dat zij ook zorg moeten krijgen. Ja. En het is niet zo dat de cijfers van de mensen die ongedocumenteerd zijn zoveel hoger liggen dan onze eigen populatie. Dus wij beschouwen het als één geheel. Dan gaan we over naar onze eigen huisartsen. Gisteren werd bekend dat de minister van Gezondheid 1,8 miljoen gulden heeft gereserveerd voor huisartsen die avond- en nachtdiensten draaien. Dat is ongeveer 1 gulden per patiënt, zo stelt Jerry Semper van de Curaçaose Huisartsenvereniging. Uit eigen berekening zou 3 gulden per patiënt een betere prijs zijn voor deze ANW. Maar Semper zegt dat de huisartsen ermee aan de slag gaan en tegelijkertijd wordt er nog gesproken over de invoering van de huisartsenpost. Die staat nu gepland op 1 januari volgend jaar. En wat we hebben gezegd, oké, laten we werken aan de huisartsenpost, maar begin ons alvast te betalen voor ons werk 's avonds. En daar is die 1,8 miljoen voor. Oké. Dat begrijp ik nu. En is dat toereikend, die 1,8 miljoen? Nee joh. We hebben het zelf berekend. Wij denken het ligt eerder rond de 3 gulden. Mm-hmm. Maar we hebben gewoon een deal gesloten, luister.
Wij weten, het is, alles zit krap. Laten we beginnen met een gulden. Met dat gulden kan ik bijvoorbeeld een waarnemer betalen voor 2 ochtenden in de maand dat ik aan de beurtdienst heb. Ja. Dat iemand mijn patiënten ziet. Met dat gulden kan ik bijvoorbeeld een assistent betalen 's avonds om mij te helpen met die telefoontjes. Terwijl ik sta te hechten en de telefoon gaat, moet iemand het opnemen. Weet je, dat soort kleine dingen kan ik met die gulden gaan doen om die kwaliteit te verbeteren. Maar het is zeker niet toereikend. Er is lang op gewacht door de huisartsen, maar de toezegging is er. Op 1 januari 2024 een huisartsenpost. In eerste instantie wordt die geïnstalleerd bij het CMC. Wellicht komen er daarna meer huisartsenposten, maar in ieder geval hier wordt aan gewerkt. En Jerry Semper, directeur van de voorzitter van de Curaçaose Huisartsenvereniging, legt uit wat we daar kunnen verwachten. We zitten nu heel regelmatig aan tafel. Minfin, MinGMN, nou, dat is dezelfde persoon, maar beide ministeries. CMC, SVB en CHV. Want in ieder geval de hoofdhub, de eerste komt in de CMC, dat is de bedoeling op dit moment. Ja. Want je moet je een balie voorstellen, voor een spoed 's avonds. Komen 2 mensen. Eentje met een zoontje van 7 met een loopneus met 38 graden koorts. Nou, het is de rechterdeurtje bij de huisartsen en de grote auto-ongeluk. Linkerdeurtje spoedeisende hulp. Zo gaat het werken. En dat daarmee niet de vertraging komt van de echt zware ongelukken als mensen daarmee toch naar de spoedeisende hulp. Snap je wat ik bedoel? Nou ja, er komt goede triage. Goed opgeleide triagisten. Nou, we gaan beginnen met die van de CMC, want die hebben die opleiding al. En die vangt die mensen op telefonisch en fysiek eerst aan zo'n balie en dan links of rechter deurtje. Nou ja, dat is in ieder geval een belangrijke stap. Ja, toch? Ja. Dan gaan we naar Amerika, want daar werd gisteren bekend dat oud-president Donald Trump zal worden vervolgd. Het is voor de eerste keer in de geschiedenis van Amerika dat een voormalig president zal worden vervolgd. En dat gebeurt vanwege het afkopen van een pornoster. Niet eerder vond in de VS vervolging plaats van een voormalige president. Een zogenaamde grand jury in New York bracht daar gisteren verandering in met een aanklacht tegen Donald Trump. Hij wordt verdacht van het betalen van zwijggeld aan voormalige pornoster Stormy Daniels. Haar echte naam is Stephanie Clifford. Trump zou in 2006 seks met haar hebben gehad en hij zou Daniels hebben afgekocht met geld uit de campagnekas voor zijn eerste verkiezingscampagne in 2016. Daniels dreigde vlak voor verkiezingsdag met het verhaal over een affaire naar buiten te treden. De precieze bewoording van de aanklacht is niet openbaar gemaakt. Dat zal waarschijnlijk gebeuren bij Trumps voorgeleiding voor een rechter, mogelijk al komende dinsdag. We blijven het voor u in de gaten houden, net natuurlijk als het lokale nieuws. Maar voor het zover is, wil ik u vooral een heel prettig weekend wensen. Bedankt voor het kijken naar deze aflevering van Access Journaal. We hopen u aanstaande maandag weer te zien. Tot die tijd, fijne dagen, tot ziens. Dag.